Weet jullie wat ik deze avond ga doen? Goedemorgen, het is dinsdagochtend. Ik heb Sarah net naar school gebracht. Ik ben vandaag lopend, want echt met de storm. Ik kom er gewoon niet tegenop met de fiets. Ik denk, ik ga het mezelf niet eens meer aandoen. De auto moet nog steeds naar de garage, maar die krijg ik gewoon niet te pakken. Dus ik moet even kijken wanneer het lukt. Ik ga nog even snel een paar boodschapjes doen. Ik was wat dingetjes vergeten gisteren en ze hadden weer een paar dingetjes niet. Dus ik ga het in één keer slagen. Maar we gaan het zien. Ik weet niet of ik het heel koud heb. Oh, ik heb mijn handschoenen op de tas. Ik ga even mijn handschoenen aan doen. Ik was vanmiddag wel even weg en ik was mijn camera vergeten. Daarna kwam Mila spelen en had ik even visite, heb ik dus ook niet meer gevlogd. Ik ga nu koken en buiten echt het hagelt, echt zulke hagelstenen uit de lucht. Dus ik ben zo blij dat ik nu gewoon binnen ben en even niet de deur uit moet. Maar goed, Sarah en ik eten samen, dus we eten gewoon simpel gebakken aardappeltje, lekker boontje en een stukje vlees. Gewoon even simpel, snel te maken en wel lekker. Weten jullie wat ik deze avond ga doen? Sarah ligt op bed, Marco is er niet. Ik heb mijn vlog al geëdit en ik ga gewoon lekker heel de avond Hands Made Tale kijken. Ik heb geen zin om iets te doen. En ik moet zeggen, ik heb gewoon even een staking ingelast voor mezelf. Daar heb ik even zin in. En ja, heerlijk. Ik ga hem aanzetten. Nou, dit was echt mega fijn. Wat is het beeld donker? Terwijl de lampen staan gewoon aan. Ik ga op tijd mijn bed in. En daar ben ik trots op en ik heb er ook zin in. Ik heb vandaag gewoon de avond een beetje geboycott. Dat is me even een avondje heel goed bevallen. Ik had gewoon geen zin om iets te doen. En nu ga ik lekker slapen. Dus het is een korte vlog geworden. Maar het was gewoon even voor mezelf. Dus ik wil je wel heel erg bedanken voor het kijken. Morgen ga ik iets meer mijn best doen om te vloggen. En dan hoop ik je weer te zien. Doei doei!